Wijnaldum. Goeie actie. En net over Castagnols heen. Die is zwaar. En de Romero bal op de paal. En de assist. Of tenminste de rebound. Gaat net naast. Wijnaldum en Vlaar waren er dichtbij. En Sigthorsson moet er inderdaad al na 25 minuten af. Na dat duel met De Vrij. Martens. Weer een mooi balletje van Martens. En dan uiteindelijk de bal in de handen bij Van Dijk. Benschop, mag hij verder? Ja, hij mag verder. Hoe rustig is hij? Hij is niet rustig genoeg. Raakt de bal niet vol. Hij schuift hem daarom voorlangs. Martin Zindy, daar komt Feyenoord nog een keer. Voorzet, lang onderweg. Leerdam kon daar niet bij komen. Swets nu rustig blijven. Maar dat is aan Swets niet echt besteed. Die loeiert hem naar binnen. Waardoor uiteindelijk hier Martens weg kan. Martens op tijd gegeven aan Benschop, die goed bleef wachten. Geen buitenspel dus, met De Vrij tegen voor over zich. En een goal van Benschop, waar hij het zojuist niet deed, doet hij het nu wel. In de korte hoek verslaat hij Van Dijk. Wijnaldum, goed weggelopen. Maar dan draait hij toch weer de drukte in. Is dit wel handig? Die is zwaar. Plafond kwijt. Ook schaars. En de voorzet is ook niet slecht. Is er zeker niet slecht. Overgekopt door Leerdam. Goeie aanval van Feyenoord. En nu. En nu. Nu geen treffer. Castagnols. Uitstekend ingegrepen door Romero. Na deze fout. Martens. Krijgt daar nog van doen met Swets. En Swets. Staat te laat. Vink. Ja, dat zat erin. Hij weet wat hij verkeerd doet, Swets. Want hij gaat al omstandig met de arm in de lucht. Hij is te laat en hij kan vertrekken. Hij biedt daar wel zijn excuus aan bij Martens. Die kennen elkaar natuurlijk. Van AZ. Maar Martens heeft veel pijn. En het doet niks af aan het ombouwen. Uithalen wat Swets hier doet. Het is rood. En het is een terechte beslissing. Ortiz. Schaars. Elm. Aardig schot van Elm. Wat heet. Beste moment van AZ na rust. Elm. En er zal toch een keer ruimte komen. Voor AZ. Al weet Vlaar dat voorkomen hier. Elm. Schaars. Benschop. Maar de tijd is voorbij. AZ blijft op de vierde plaats. En Feyenoord kan wat aspiraties betreft definitief een punt zetten achter het seizoen. De AZ-fans vieren uitgebreid feest. Benschop is de matchwinnaar. Heeft zich rot moeten lopen, ook in de tweede helft. Want bijna elke bal diep was voor hem. Dan moest hij maar op lopen. Dat was ook niet echt... Het toppunt van fraai voetbal wat AZ ook met hem al meer heeft laten zien. Maar het is voldoende voor drie punten en dat zal Verbeek vooralsnog het belangrijkste vinden.